Nou, ik hoop dat de stekker eruit is, anders sta ik zo meteen in de fik. Auw, hoor je dan ineens? Zal wel meevallen hoor. Oh, chips. Die sensor zit... speciaal schroefje. Speciaal plekje. Even kijken hoor. Veel van die knutselpokken dingen. Dat is één. Er moet er nog één wonen hoor. Nee, waar is dit andere plastic friemeltje nou? Nee, niet hierboven. Deze is alfa, zie je? Hoppa. Nou, dan is die los. Het enige nadeel is, daar kan je natuurlijk weer niet bij. Want helemaal aan de onderkant, daar zit als het goed is die, hoe heet dat, die CO2 melder. Dat is los, ja. Even kijken hoor. Ja. Dan moet ik geloof, even kijken hoor. Ik dacht dat het deze was. Ik kan maar vergeten. Nee, zie je, dat is goed. Ja. Zie je? Nou, dan mag ik die even lekker. Ja. Even pleiten. Zo, nou, hij heeft wel een jasje uitgedaan, hè. Ik zal hem niet open maken. Kijk. En dan, dit schroefje bedoelde ik wat in de weg zou zitten om het brandergevaldingetje eraf te slopen. En dan kan deze, deze stekkertjes hebben een beveiliging, die moet je inknijpen met je nagel en dan kun je ze pas losmaken. Dus je moet ze het allerliefste ook met die beveiliging naar je toe doen. Kijk hoor. Hier een heel klein dingetje moet je indrukken. En dan kan je zo het stekkertje eraf trekken. Nou, en dan, oké. Dan kan je zo. Kijk, deze kachel is spijkernieuw hoor. Kijk hoe mooi die kachel nog is. En dan. Deze van los. En dan even deze los. En dan deze los. Zo, die eraf. En dan heel voorzichtig deze eraf. Deze is wel vies.